Ik was altijd bang 's nachts, bang in het donker. Bang dat er iets of iemand naar mij loert wat ik niet kon zien. Bang dat de duisternis mij op een of andere manier zou opslokken. Alsof duisternis meer is dan alleen de afwezigheid van licht. Ik was bang voor morgen, bang dat wie ik was voor altijd zou bepalen wie ik ben. En dat ik iemand zou worden die ik eigenlijk helemaal niet wil zijn. Alsof er niet zoiets zou bestaan als vernieuwd worden. Ik was altijd bang voor meningen. Bang voor woorden. Woorden die niet mijn botten kunnen breken, maar wel mijn dromen kunnen vernietigen. Alsof ik mijn dromen zou moeten spiegelen aan de goedkeuring van velen. In plaats van aan de glorie van één. Ik was altijd bang om te falen, bang om te verliezen, bang om fouten te maken en stom uit te zien. Want wie ben ik dat ik een verschil zou kunnen maken? Ik was altijd bang. Was. Maar toen ging ik onderzoek doen. Ik onderzocht en zocht keer op keer. En door al mijn onderzoek kwam er steeds één dezelfde vraag naar voren. Welke ruimte heeft angst in mijn leven? Welke ruimte heeft angst als ik vertrouw op hem? Welke ruimte heeft angst als mij een hoopvolle toekomst is beloofd? Welke ruimte heeft angst als ik ontdek wat goed is en ontzag heb voor mijn maker? Als ik wandel in geloof en rust vind bij hem? Welke ruimte heeft angst als ik mij geef in lofprijs en aanbidding en als ik uitstap in vrijheid? Als ik gered ben door degene die zichzelf wilde geven voor mij door genade. Als ik uitgenodigd word in een relatie die intiemer en liefdevoller is dan ik mij ooit zou kunnen voorstellen. Als een kind van God. Dus ik vraag je, welke ruimte heeft angst? Als ik uit de duisternis stap en het licht koester. Als ik het verleden laat en ik geen grenzen stel aan mijn toekomst. Ze kunnen praten wat ze willen, maar hun mening doet er niet meer toe. Als falen niets meer of minder is dan het bewandelen van de weg naar succes. Ik vraag het je nog één keer. Welke ruimte heeft angst als zijn woord 365 keer zegt? Wees niet bang. Alsof ik dat elke dag opnieuw zou moeten horen. En dat ik dat zo vaak zou moeten horen voordat ik het zou gaan geloven. Welke ruimte heeft angst als ik ruimte maak voor liefde? Waar ben je bang voor?